Ja, goedemiddag meneer. We kunnen eraan beginnen hoor. Hoi Harry. Hey. De rugzak even achter de achterste stoel daar. Ja, daar even achter. Dat wie op een legere squal al. En meester Trul die zei, Jan, dan mast, dat dwam was worst. En hij zei, ik weet wel een mooie squallen voor die. En hij zei dat de oude Rijenachtse squallen in Haas. Dat nou tegenwoordig de Maritieme Academie heet. Nou, daar ben ik heen gegaan, in 2 ben ik slagen. NRC. Ik had altijd wollen. Ik wist me nu al hier al, ik wil kapitein worden. En nou ja, daar hakte die meester heel mooi op in. En dat is mijn mazzel was, denk ik. Want hier ik net een schoolmeester die mij naar de Rijenachtse stuurt, hier ik misschien wel heel wat oors, want dat weet ik niet. Nou, en op een Rijenachtse daar wil je echt drilt. En dan wil je kleren maken om te varen. Het gaat van een knoop onder de broek naar en de kleren wassen en netjes wezen en skierwezen tot de navigatie en het laden en het lossen en scheepsbouw, alles krijg je daar. In het begin was het een droge ladingbootje, aardijzer, graan, sinaaklei, kool, hout, noem maar op. Het doe je van alles wat en dat in de Oostzee, Noordzee. Ik had op een hele Lietse kust zitten en toen ben ik naar Karrebeke gegaan in Grens en daar had ik op wat grotere schepen zitten en toen weer ik ondertussen stuurman worden. En daar had ik een stuk of zo'n 8 schepen van hoorn. En daar ben ik wel mooi naar Nigeria geweest en daar had ik, ja, daar hebben we wel wat beleefd zo'n hoorn dan dat. Hoeveel in je balkoor heb je op het water zitten, denk je? Nou, een dik 30 jaar. En in 2010, toen werd ik 60 en toen mocht ik raar. Toen mocht ik mijn pensioen en dat had ik niet. Oh nee. Nou ja, wel van de koopvaardij. En toen had ik eerst een jaar om toestapt. En nou ja, wat putjes dingen en de vrouw wat pest en wat een ander wennen, wat dat moesten wij ook. En toen kwam hier in april 2010, vregen ze hier skippers voor de watertaxi. Nou, ik zei het zo'n jaar niet, dat is dan mijn vrouw. Van, daar moet ik maar eens een op schreeuwen. Nou, en voordat de postzegel weer nog eens plakt, dan weer ik gewoon om, dat weer gauw regelen. Maar alleen dat er weer één moeilijkheid zie. Ik mag varen op alle skippen op deze aardbal, maar ik mag net varen op een watertaxi. Dan moest ik meer varen bij wie 12 verhalen. Ik heb dit 9 jaar gedaan. En ik ga in januari jongen van het is mooi geweest, ik was 20. Ik ben hier in Bedaard en we hebben een heel mooi multiculti hacteren en daar heb ik nou, hier 6 vrienden ben ik al vrijwillig geweest. Nou, als je bent wel ongeweest, want ze zijn nou Jan, de theaterzaal die mag haast verzout worden, is dat wat voor jou dus. Ik geloof net dat ik in God val.